Vinderwerf. Ja, we hebben moeite met de koptelefoon, maar we Oh, die nog heel goed. Ja, ik die ik, ja. Ja, mooi. Ja. Dus zei ik, want dat had ik net, ik weet niet of het de meesten wil je het houdt. Je hebt toch dat al heel lang, zei het? Ja, al haast 29 hier. Ja. Ik zie hier steen 3000 op trains. Ja, wol. Jongen, dat is toch wat. Ja, we hebben... Ik ben erg geïnspireerd door Herman Brood. Dat vind ik erg leuk. Die had in zijn leven 4000 optredens. Dus dat wil ik Helly. Nou, ik zeg les niks aan soort verhaal over de Amazing Stroopwafels, de leadzanger ervan. En die wil ik een bepaalde taal hebben. En zijn zoon speelt het naar mij. Ja, klopt. Ik had het verhaal, een heel mooi verhaal. Ik ben een PV Galien, zei dat. En die moest ik nog in de duizenden zijn. Ja, en die man, unbelievable. en die man is al rond de 80. Ja, maar dat is ik ben Meliek oud, Heksjont. Daar praten we via dus net over leeftijd, daar praten we net over. 24 me dan nog eens om? Ja, 24 dan nog zo naar hervrijt maar weer. Maar dus zei ik maatje, Frieske Soul, dat hebben wij gesprek. Ja, of net? Ja, ik heb dus mijn plaat ik baseerd op oude soulnummers. Beetje funky, vind ik leuk. En ik heb er een blazerssectie bij. Aha. Dus dat maakt het heel erg soul. En dus steen je nou op deze cd 2 nummers, mijn blazerssectie. Het is best wel ingewikkeld qua opnames en agenda's plannen en zo. Mijn blazerssectie. Maar het is... Hoeveel blazers had je dan? Als ik aan de blazers, als ik een soul denk en ik denk aan blazers, dan denk ik aan de Memphis Horns. Ja, precies. Ja. Nee, maar daar kist het wel mijn vergelijkje. Ja? Oké. Dit ben eigenlijk de Friese Memphis Horns. Ja, maar dat is wel heftig. En de leider komt uit Burgenwaai. Oh, ja. Dus, we hebben nou zitten, Arend Huisman. Oh, ja, maar die ken ik wel. En dat is een trombone speler. Die treedt ik over de hele wereld op, hè? Ja, die jongen is heel actief. En ik heb op mijn eerste cd, en die is eigenlijk, dat is mijn Engelstalige cd. Die heb ik vorig jaar pas uitgebracht, officieel. Of een soort heruitgave heb ik dient. Want eigenlijk ben de opnames al van 15 jaar lint. En daar ziet Arend ik al bij in de blazerssectie. Okay. En nou bist op het Fries zo hier? Ja. Het Fries. En viel dat oors? Ja, ik wie vroeger toen ik 15 jaar lint, wie ik heel ambitieus. Ik landelijk gezien hoe ik heel groot worden en dat soort dingen. Dus ik dacht, ik ga niet Engels jongen. Maar als het merkst, de best van huis uit Fries. Dus een Friese cd leidt natuurlijk voor de hand. Ja. He? En we hier trekken even de introducties zijn van, de Wijma van de Werf. Nou ja, die ik heb hem regelmatig jet. Hoe werkt dat in de praktijk? Want je jet ik wel van succesvolle duo's en dat dan iemand zei, ik wil me meer employen of wat oors. Hoe doe je hem dat? Hoe heb je hem daar handen en voeten aan, jong? Nou, we hebben eigenlijk wel, ben ik wel deels stilzwijgende afspraken. Ik werk hier al zo lang met Reinoud. Dat een heel soort dingen, dat giet in goed vertrouwen. Ik hoef maar Reinoud eigenlijk nooit echt zo te lezen, maar we houden elkaar wel wat in de gaten. Maar we binnen wel iepen in. En dat is als een site-project dwan was, dan wordt het wel melden. En dan houden we dat net verborgen van elkaar. Nee, precies. Maar het is wel leuk om ik voor de wisselgiet voor diezelf, om diezelf toch weer te verbeteren. He? Dus ik begreep wat de meesten zitten bij Wolle Vender Werven. Dames die kiezen die op tongers die anders boeken. Ja, dat heb ik voor mezelf dienstje. Maar Reinoud, dat is echt mijn inkomen, zeg maar. Dus dat scoor ik net aan de kant. Maar dit project klinkt wat meer freewheelen. Ik heb bijvoorbeeld de cd-presentatie hier onlangs in Neushoorn. Die heb ik wel op mijn sneurtje onder. Ja, dan werd ik publiek. En dan zei het Reinoud, nou is oké. Ja. En zei het Reinoud, die had mij in de Stimmer een Fries project dient. En daar wien ik een paar sneurtje bij, of een snuit middies. Ja, dan zei ik, dan speel ik wel even mijn invallen. Ja, maar normaal ben je elke weekend wel op stap? Als bij van de Werf? Wij hebben, volgens mij vorig jaar, hebben we iets van 150 optredens. Ja. En de Lighter CD? Ja. Dat is weer hip? Ja. Spotify of hoe? Ik heb één nummer op Spotify staan. Ja. Dat mensen het toch wat vinden kennen. Dat is het nummer Together.
Ze heb ik erop staan. En ja, ik heb eigenlijk helemaal geen reclame meer van Spotify. Want ik heb misschien, nou mijn Venderwerf heb ik misschien 20 luisteraars per maand. En er zijn natuurlijk ja, vloggers die miljoenen volgers hebben. En ja, ik snap ik net zo volle van hoe dat dan precies dwam moest. Maar er is er in ieder geval een heel soort tijd in stoppen. Ja. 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 En hoe komen mensen aan die cd? Ik bedoel, Er is wel een website, heb ik maken. En dat je het www.venderwerf.nl. en fan is dan F. Ja, dat is mijn F. Fiets. Van de gitaar, hè? Ja. De Fender. Maar ik denk ik even van fiets. Oké. Ja, misschien dat mensen dat ik maar een V van vogeltjes scrollen. Ja. Venderwerf. Dat Ja, ze zo is, kennen. hè? ja, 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 ja. ja Van, Van Helen. Van Helen wie ik maar een V. Ja, dus Maar dit is inderdaad, de zo is het goed. Het komt van de Fender gitaar. Ja. Ik speel die eigenlijk altijd, ook elektrisch speel die op Fenders. En dit is, ja, ik vond het gewoon een hele leuke kwinkslag. Naar mijn eigen naam, Van der Werf, Venderwerf. Ja. Hey, we moeten even naar die tekst die we je voorgelezen hadden. Ja. Op 16 oktober speelt het Venderwerf in muziekcafé Ierse Pub in Jouwer zitten. En er komt een verhaaltje onder en dik je ermee weer om. Want goed spelen, artistieke blik en een mooie show neerzetten is waar zijn leven over gaat. En dan komt het, hij vertelt over zijn offer om als muzikant door het leven te zwerven. Nou, Ja. ik zei, dat offer, daar maken we het even nog aan. Want wat voor offer had je door aanmaten om muzikant te wezen? Ja, het is eigenlijk is het al heel betiet begonnen. Ik ken Reinoud bijvoorbeeld ik al vanaf mijn tredjende. En toen waren we al met muziek bezig. En squalbands. En ik speel ik met zijn broer, Freddy Wijma. En dat hield de squalband mooi. En ja, ik was zo begeisterd van muziek. Dat ik er eigenlijk continu mee bezig was. En het offer is eigenlijk in positieve zin. Dat ik vroeger uit squallen kwam. Zo snel mogelijk naar huis. 3 uur gitaar spelen, oefenen. Voor een cassetteband zich heen en weer spelen. Hoe speelt het Clapton dat? Daar ben ik fan van. Ja. En nou ja, dat heb ik heel lang dient. En nou is het ja, de optredens die is in het weekend dost. Jou stik wel wat op, hè? Dat merk ik. Van qua vriendskippen. Wil het meestal heb ik maar een weekend. En wij zijn juist bezig in het weekend. Nou ja, Geeske weet er alles van waarschijnlijk. ik Want, ken dat leven, ik, ja. want als die in de horeca werkt, dan is het is eigenlijk een soort horeca-leven wat Ja. we hebben. Dat is het offer. Maar goed, het is het wurg. Ja, ik ben erg blij dat ik die keuze maken heb. Want ik ben iemand die heel graag voor zichzelf werkt. En ik heel graag alleen nog de beslissingen neemt. En bijvoorbeeld zoals maar Reinoud, maar Wijmer van der Werf. Van Reinoud doet dat eigenlijk een beetje op dezelfde manier. Dus dan heeft het 2 geesten die kloppen. En de bij elkaar. En die snappen elkaar ik. En dan hoe je elkaar net zo volle uit te lezen. Maar vooral dat alleen nog bezig is en zelf creatief die ideeën bedenken. En dat ergens verkepen. En die internationale droom? Die of landelijk of internationaal? Ja, die heb ik wel van wat varen litten. Ik ben er eigenlijk achter gekomen. Want ik heb 3 hier in Ronstedt wennen, 2 hier in Utrecht en Amsterdam om te zien hoe het daar werken. En nou, in Utrecht kwam ik net echt volle verder. Maar in Amsterdam wie een hele popscene. En nou, daar heb ik joen te spelen in kroegen, zeelen. Maar vooral in die kroegen. En na 3 hier, ik ging maar zo'n 80 kilo in. En ik ging uiteindelijk weer waarom naar Friesland en toen week ik nog 22 kilo. Oh. Ik dacht, dit is wel te veel nachtleven. En ik hier op een gegeven moment, ik ben nog van al die dronken toeristen. En ik ben juist nog in Amsterdam geweest om te zien met mijn zoon. Voor een theatervoorstelling. Nou, is juist op het Dam is, hoe druk het er is. Het is gigantisch. Het is al je feestgedruis. Ja. En daar ben ik gewoon gevoelig voor. En dan ging ik daarin mooi. Oh ja, oké. Dus dat is ik een offer. Ja, dat ik een soort van leerd heb. ik denk zo'n 80 erin en 100 zo'n eruit, maar dat valt door de kant uit. Hè? Ja. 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 En dan kan je bij het in Heugriep zitten, of net als. Ja, nee, maar uiteindelijk is Friesland voor mij vol beter. Omdat ik heb uiteindelijk Wijmer van der Werf ik nooit echt loslitten in de tijd dat ik in Amsterdam zie. Dus dan
Ik ben hier dan weer aan die kraak. Want ik een keer in het weekend ik nog sliepen en maar Reinoud spelen. En dan weer om naar Amsterdam. Had de meesten daar jaren willen? Of ik de rap? Nee. Ik moet Ja. inderdaad naar de Ja. tour daar, die gepland is. Ja. Of die al rent, eigenlijk. Toch? Ja, ik heb al een stuk of 5, 6 boekingen. Ja. Heb ik staan. 20 mei in Nijgeer. Dat is Ja. dan Nijgeer. Welke Nijgeer is dat? Nijgeer hier Oh ja, dat zal wel... bij Drachten. Zwaluwe. Ja, Nijgeer. Ja, Ja. Nijgeer is het echt. Ja. Nee, dus, en dan is het even, denk ik, Reinhard van der Werftiet. Ja. En dan in 6 augustus de Sneekweek. Prinsentuin 21 augustus. Maar meestal keer Joert. Je hebt de jaren al jaren. En dat is, je hebt treden Joen op bij Leenbedrijf Heidsma. Ja. In Wietmarsum aan de Pingemerslitten 2G of vanuit jouw 4. Nou, sure. Nou, dus dat meesten Joert denken, we hebben nog wat te doen. Is het gratis toe vergees? Ja, nevens mij wel. Nou, dan moet ze maar even een beetje in twee betalen. Maar, Je doet toch zo'n vrije dag, maar zo'n ken vrije ik- snuren. Het is wel zo'n besluiten... Nee, het is net besloten, heb ik zakelijk begrepen. Nee, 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 het is een, meestal maar de Sanne binnen. Nou, Het is tot dwarsbelang Wietmassum organiseert. Nou, Sure. wat was nog meer? dus, En hoe lang als we nou die alleen spelers, hoe lang spelen ze dan? Ik heb een show maken van 2 keer 40 minuten. En ik heb dus, daarin doe ik wat Friestalige dingen. Ik doe uiteraard iets van mijn eerste cd, die is Engelstalig. Ik heb wat Nederlandstalige verhalen, een peer. Ik steen op Facebook. Een verhaal, bedoel Ja, dat, of songs die of nee, die vertel ik. ja. Over dingen die ik mooi maken heb on The Voice. Ja. En dat heb ik wel echt in een verhaal zitten wat dat lees ik voor. En dat is eigenlijk wel heel leuk, want dat ben verhalen, ja, dat ben niet alledaagse verhalen. Maar die heb ik een beetje theatraal maken. En dat is heel leuk om mooie autowisseling. En dus er is de akoestische gitaar, er is nog een elektrische gitaar wat dan, een verhaal dan. Ik heb een paar gedichten, 2. Want de gedichten ben vaak we snel heel zwier op een miljoen. Dus, en ik heel luchtige gedichten. Ja. Maar alles is een beetje gericht op wat ik doe als muzikant. Ja. Mooi. Maar het is gevarieerd. Want ik Ja. kijk dat eerste noemen was toch kijk spelers en ik denk nou is dat toch heel jonge dorst, daar werden mensen waardig van hè? Ja, ja, Dat- nee, klopt. Je moet al wisselen. Ja. Ik heb dus in die one-man show die ik heb, daar heb ik dus speel ik dingen op piano. Ah, oké. En wat best op ziek nou een akoestisch geluid, een elektrisch geluid zie. Qua geluid moest al wisselen. Ja.